afgelopen, dames. Bedanken voor de... Geef ze een applausje, de Alpensissers! En dan heb ik 3 mannen nu. Ik heb 3 mannen nu. 3 vierwillige kerels. Kammeraod, hoe zien die mannen? Ja, hier. Jan Smit. Oké, kom er weer, kammeraod. Kom er, nog 1, ja. Ja, jongen, ja, hier. Geweldig, dit is echt cool, jongens. Zit even de glazen meer op het hoofd, jongens. Glazen meer op het hoofd wordt gewoon namelijk luchtgitaar rondspelen. Dan weet je nog van Vulling, joh.